het sterrenbed van zijn huid die Pieter Stellingwerf hem een belofte. Hij zou zijn zoon leren om leerpaaien te zieken. Liekos hij dat van zijn huid leert hier. Maar zo'n te romantiseren van zijn bennetijd is die Frieske traditie heel iets verder onder druk komen. Hey, Sliepkop, lekker maar, joh. Kijk lekker uit. Kijk lekker. Moet eruit, moet erheen. Loon niet. Ja, wacht. Nee, het is al jouw zon geweest. Nou, jullie beneden. Door de weken ging er altijd om 6 uur ouw om op tijd op squallen te wijzen. En dan, in het weekend, uitsliepen en rustig aan. Maar Jood is het oos. Jood ging ik met mijn huid het laan in om te aanschikken. Mijn huid heeft het van mijn pa geleerd, maar nooit met mij dien. Ik ben wel heel ook. Nog wat drinken van mij? Het leek het mij wel leuk om te doen. Ik hoop wel dat we gauw wat vinden. Kijk, die test heeft nu nou. En daar een puntje die giet een licht voor. Is het zeker wat? Ja. Denk ik. Nou. Huid? Het huid al iets van? Het huid al iets van het. Zoek hem een beetje op. Zo nog in het wetten dan.
Zo? Ben je warm? Nee? Het is nou 2 Lien. Is huid zijn laatste dagen op deze wereld. Ombeurten hadden mijn broers, zussen en ik de wacht bij hem. Hoe laat is het, jong? Oh ja, dat is maar los, ja. Nou, starten, hè? Ja, lekker slapen. Ja, doe ik. Is huid werk op de plaats bij zijn broer. Als wij wekker werden, wie hij al lang aan het werk. En dat er thuis kwam, lagen wij al op bed. De moment nu mijn binnenjaren, die ik me terugbracht ha, en die ik me heug, die binnen nou bot aanwezig in mijn holle en in mijn lief. Ik zag eens rennen in het loon. Ik ben een jonkje van een Iris 8. En te jaren maar mijn huid zag ik hoe de natuur na een lange winter wekker wordt. Ik snuif de lucht op en oerel om me heen jaar ik vogels. Ja. De gitaar steekt daar. Wat is dit? Wat? Ja. Sigaret? Ja. Nou, voor mij moeten we iets meer naar het midden. Ja, dan breng ik een slag die kant in. Is het in orde? Nee, dat net. Maar het is een beetje koud. En het hele land hebben we wel trots achter, er zit niks. Nou ja, het hele loon hebben we nog net om, maar dat hoef ik niet. Dat kan je beter als je met de lief bij komt dan. Ja, maar als we dit lopen hand hebben van kudde hebben we alles hand. Wij zeggen dat er lief bij komt, dan hebben we roem dan. Ja, nee, dat nest kun je leeg. Doen we een bak koffie of een bak thee. Ja. Het werkt, hè, hartstikke. Wat? Grapke. Hey, wat ge? Goed zo, ren maar. Ik ben wurg van al dat zieken. Het waait hut en ik heb het koud. Ik heb me toch wat oors vaststeld. Ja, meest lekker zijn die altijd zo vallen. Toen we net op precies die leer bij kwam. Nou ja, dat maar die wetterbak ergens, maar als het naar de auto wordt, gaan we naar de auto. Want ja, ik zeg daar ik een leer bij kom en daar ik. Dat kunnen we wel lezen. Als we Nou ja, toen we daar losrieden, we rieden daar, en toen zeker in het verlengde van die wetterbak van het nest kwam. Dus dan lopen we daar even niet in 2 halen. Niet in het waar. Dan was het naar de auto. Nee, ik ken hem wel. Hier loop ik goed aan, maar ik denk altijd dat er niks vinden. Maar dan kan het net toe al lezen. Ja, zeker. Maar dan moet je gewoon dat je naar de liep en rondkomt of zo. Ik wil nog alleen in een streekje doen. En dan? Ja, maar de lippen ben je nou voort. Ik ben al wat verjagen, ja. Maar kun je het er net beter eens observeren? Ja,
is wel het beste, ja. Maar ik heb wel schon wat ik bij kan. Dus als ik stop vast naar de auto, dan doe ik naar de lopen. Nee, ik wil vanmorgen, want we niks vinden, dan kan ik het beter eerst observeren. Ja, dan ga ik even observeren. Misschien heb ik het aanzieken van mijn paken leren moeten. Maar dat kan niet meer. Hij weet de laatste jaren erg op hemzelf. Hij zit in de stoel in het bejaardenhuis of lag in het ziekenhuis. Een periode daarvoor, toen hij nog in het dorp bende, kwam hij langs om de geiten fretten te gaan. Of bracht dus een stukje chocoladereep in krantenpapier. Het was een leven man, maar een grut het. Ik mis hem heel erg. Die is voor mij mooi in de jeugd. Maar houdt het loon in. Mijn Willem, we houden de hoorn. Willem en ik wat ouweren. En hij al een ziekje en fine. En dan moesten we zelf die ik en dan pekeroer. Dan roemen we de trein los. Dat we er als midden niets doen. Ja. Ze hebben het wel leerd. Heiken en zeiken. Roeken jaaien, mokken jaaien. Ja. Een leeg nest, verlitten nest. Of een proefnest. Wat er wel lezen moest of net lezen moest. Hè? Ja. Ja. Kom direct weer. Zo. Ja, wat spul van die. Dit is van Paken nog eens. Zijn verrekijker en zijn... Ja? Je had er een dagboek. Zo, dit is... in de 15e 4 en 3 kievitseieren in een nest. Op de palen 2 nesten, kievitseieren in een nest. Tureluur, slootkant, gruto-eieren, tureluur, tureluur, tureluur. Totaal 45 eieren. Dat is wel shit. Is dat wat? Vroeger werden in Friesland en Holland nog duizenden kievitseieren geraapt om te eten en te verkopen. Het was een goede bijverdienste. Toen de kievit een beschermde vogel werd, mocht er in heel Europa niet meer geraapt worden.
Alleen de Friezen zagen het als hun traditie en hijsten er het recht op om te blijven rapen. Het is een eer het eerste kievitsei te vinden. Maar de Friese traditie stuit op steeds meer weerstand van biologen en vogelbeschermers. Jaarlijks staan voor- en tegenstanders voor de rechter. Alle partijen zeggen het beste voor te hebben met de vogelstand, ook de rapers. Dat klinkt tegenstrijdig, maar om te mogen rapen moet men in Friesland lid zijn van een vogelwacht. En men is verplicht mee te doen aan de nazorg, het beschermen van de nesten. Uit. Hartstikke zwaar. Zal ik bij met de boet naar rijden? Hé? Ik kan de lucht even op snuiven. Zo'n 1 keer dikke del, zie je. Ja. Doet hem net meer. Huh? Nee. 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 Je zal je roer. Huh? Te geren met mijn broers en zussen weet ik dat het eind van his huid komende waai is. En we zijn ree om hem gaan te litten. Ik zelfs kwallen een spreekbeurt houden over het ijsziekje. Op internet heb ik gezien dat het Natuurmuseum informatie heeft uitlepen. Nou, denk ik, hier is 15 al net zocht. Nee, nou, het jaar weer nog treetje. Ja. En toen dacht ik wel van ja, hier houdt het dus op. Hè. Bij mij houdt het nou op, want ik draag het net door. Nee. En toen dacht ik van ja, zo'n traditie die het om te uitsterren is, daar ben ik dan zelf ook debet aan. Hè. Want ik doe er ook een stukje net in. In die situatie hoor, ja. Ja, dus toen heb ik eigenlijk in his huid zijn van nou, ik zal het jaar ook leren en hij moet er zelf maar weten wat hij ermee doet. Ja. Maar ja, toen dacht ik wel van, ik heb 15 in het loon. Nee, dan wist wat kennis niet raken vanzelf. Nou ja, dat is wel wat voort, denk ik. Ja. Dus toen dacht ik van, wij konden vroeger altijd te zieken. Ik moet Peter maar eens even bellen, want als ik aan zijn norm van lul met jou nou. Nou, dat weet ik net, maar... Niet dat ik de deskundige ben natuurlijk, maar het is wel prachtig om er eens even samen met veel iedereen erover te hebben. Maar daar heb ik al trots op en ik net. Nee, dat is het. Ik ben op een gegeven moment wel klaar met die regeljouwing en ik heb nooit naar een ziekenskaart hoor. Nooit. Doet dat verplicht worden, ben ik stoppen. Volgens mij is dat niet eens 15 toch? Ja, dat zou je helemaal kennen, ja. Ja. Hoe is dat voor jou dan? Ja, je bent er gewoon niet mee. Het is niet altijd leuk natuurlijk, al die regeltjes die erbij komen, dat het moet en dit moet en dat moet en zo. Maar ja, het is voor mij een passie. Het is voor mij een hobby en een passie en ik word er graag terug in. Maar dat bloed ik wel zolang het ken, is dat mooi. Kom even mee. Kijk wat hier staan, alle kievieten die we niet in tentoonstellingen hebben staan. Nou ja, we hebben hier een mannetje. Die hebben van die lange kuiven. Is niet zo geweldig mooi opgezet. Hier hebben we bijvoorbeeld nog een vrouwtje. Die heeft een veel korter kuifje. En daaraan kan je ze dus wel herkennen als mannetje en vrouwtje. Maar hoe komen jullie dan aan die opgezette dieren? Ja, die worden hier opgezet, vaak speciaal voor een tentoonstelling zoals deze. En ja, de vogels daarvan die worden meestal gewoon binnengebracht door mensen. Hoewel vroeger werden ze misschien nog wel eens speciaal geschoten. Er zitten hele oude bij. Die kun je nou vaak herkennen aan zo'n afgeschaafd plankje. Zoals bij deze. Die zijn soms van voor 1930 of zo. En dan kan het wel eens zijn dat ze speciaal zijn doodgemaakt. Maar de laatste tientallen jaren gebeurt dat niet meer. Het zijn echt, mag ook niet meer, je mag niet zomaar vogels doodmaken.
Dus we zijn echt afhankelijk van wat mensen nu binnenbrengen aan dode vogels. Ik weet het zo. Vooral de vogels. Kijk, voordat je weggaat heb ik nog wat voor je. Leskist voor weidevogels. Er zitten heel veel spullen in, maar bijvoorbeeld ook een opgezette kieviet. En die kun je vast goed gebruiken als je nog een spreekbeurt gaat houden. Ja. Ja, oké. Nou, ze snappen niet. En hier hoor ik ernaast, wen niks. Doen die ik er wen niks. Ja. Ik kom zo'n hoor hier weg. Bij je wetliep komt die weg van ik al. Ja. Nou, kijk, dat snapt je. Dus weg zie je niks. In de Sletswal. Ben ik helemaal naar achteren geweest, helemaal achter bij die veert. Ja? Bij die grote molier, ben ik zitten niet. Ja. Ben ik helemaal in de doek zitten. En dan kon de liep, komt weer om. Ja? Zoek rond, je kijkt je maar, zoek rond, boem, fut. Op het midden van de eker. Hij kan wel een hele woorden zitten. Hij kan een hele lijn uitzetten. Ik denk, daar is een pijltje, daar is een sprietje, daar is een hinsterbloemke, daar ligt een bultje. En zei, hier kan een hele lijn helemaal uitzetten. Ja. Op een gegeven moment fixering in Ja. en rond, het liep vrij versneld uit. Ik ben niet zien weg rond, ik ben alleen die lijn vallen. Rond, wie zo, het komt steeds dichterbij. Twee nest. En dan wist Vrijdag toch in. Peker nog heel. En ik moest hier wel in, maar hij is niet zo. Nee, hè? Ja, ik denk dat dat vaak gebeurt. Ja. krijg een beetje oibel op dat moment. Oi, verduisteren, ik weet het niet, maar zoals dat gewoon niet, nou. Bist er al heen en sjouwde waar ik maar... Wat is dat? Ja. Het vriend op zich, dat heeft nooit gevonden en dat is die pet. Maar het beleven, dat is... Maar moest je al een mij nemen dan? Of kies ik gewoon Fien en Liz litten? Dat zou ik kennen, maar is ook eens. Ja, waarom is dat ooit dan? Het is het jagersinstinct. Ja, hè? Ja. Ik denk het altijd, een bepaalde jagersinstinct. Het moet inlast worden. Ja. Het is een beloning op die tanken. Die vogel die moest ontdekken van wat doet hij, waar zit hij, wat. Nou ja, dat zei ik, het was Sjoen of zo. Het is een soort wedstrijd maar die vogel had. Ik krijg het met stieren vechten of zo. Ja. Dan is het, dat is onbegrijpelijk voor u. Ja. Maar het is een soort wedstrijd maar zo'n vogel. Ja. Maar ja, het is de vraag, moet dat dan inlast worden? Moest die stier deerstekken? Moest dat aan mij nemen? Dat weet ik niet. Het is, voor mij is een combinatie van, dat het een beetje bij me kon je eten. Een skries die voor lang is. Ja. En een liep die zit vaak op kutgees. Ja. Een liep zit op bouwgroen. Ja. Kutgroen. En dan heeft ze het best uitzicht dat er gevaar komt. Dan kan je er voet komen. Ja, daarom. Die wil eigenlijk niet zo volle roekt om een beelig en niet. Een liep net. Nee, denk ik niet. Zo maar naar die groen. Ja? Nou, dat is wat is het? 50 centimeter. Om 50 centimeter wordt er een mes in de groen gedrukt. Van die sjerde bemesting. Ja, een groot mes en daar rond een jaar in. Ja. En dan komen de banden nog van die machines. Ja. Dus Van de tank en van de trekker. Dus wat bloedt er dan heel? Dat kan net een liep zitten. Nee, ik denk dat er heel veel door de landbouw, ik stik niet. Dat ken niet oors. Nou, dat is niet... Hij had geen greppels meer. Hè? Vroeger is het toch vallen met greppels en dingen. Ja, en dat is niet alleen de landbouw natuurlijk. Er zijn volle mensen en dingen die een oorzaak hebben van dat het al minder wordt. Nou ja, en volgens mij zit er al die drainage in. Dat we vroeger, ik minder toch? Ja, het wetter, pijl is dieper. Maar ja, gewoon droeger. ik die natuurstukjes hier in de buurt ben, ik wil minder vogels. Ja, hè? Ja,
Maar het gaat natuurlijk, als dit een keer per jaar gebeurt, zouden bemesten. Ja? Ja, dan kan je wel nooit, dat kan je wel bedenken dat er eigenlijk niks heel bloed. Nee. Dan moet het bescherm je. Nee. Of het nest gaat stikken of de jongen... Ja, de lijn gaat stikken, het nest gaat stikken. Dat kan je zo wel bedenken. Nou hier, wat is dit nou? Niks, je kan krijgen in je nest tussen. Dan kwam een liepje op de Twaarikkerwaai en die strutste in een gasdel. En misschien weer dat die liep die laten vliegen of nee? Waar staat je dan wel? Ja, het is eerst ik. Bij Hestomsjonnen? Nou, krijg eens links van die greppel. Oké. Vlak bij dat bultje daar. Wat kan je nog net zien? Nou ja, wacht even of er weer komt of niet. En wat moet je kant uit erin uit. Je laat een steen zien aan een kluten. Ja. Bij een ijsziekers dat ze het ei vinden. En Ja. dan hebben ze jippels mee, dan liet ze jippeltjes of steentjes en die gooien ze dan in het nest, dan nemen ze het ei eruit. Ja. En dan merkt de liep net dat het ei voort is, dan laat je een ei erbij. Dan is een kooi erin en dan melken ze zo die liep uit. Dus dan gaan ze je mooi weer in en dan laat een ei bij en dan liggen ze 2 jippeltjes erin of 2 stenen. En dan totdat de liep zijn eerste leg uit heeft. Dan bewaakt die liep zijn nest met zijn eigen leven en dan bewaakt eigenlijk gewoon zo'n simpel steentje. Ja, wat vind je ervan? Gemeen. Ja, hè? Ja, dat is ik raar, ja. Heel onsportief. Ja, als Noor als ik dat shirt of zo, dan heb ik ooit wel eens een kooi gevonden en dan zetten we gewoon een briefje erbij. In het nest. Vroeger toen we iets vinden. Wat zet je er nou op? Nou, vieze uitmelker of onsportieveling of zoiets. Stel niks meer voor. Wat zo'n paar keer van zitten. Weet ik net. Kieviet is een beschermde vogel en je mag niet eens een poging doen om een nest te vinden. Nou, ik ben een beetje fel tegenstander van eieren zoeken. Maar bij vriezen kom je natuurlijk aan iets wat in je hart ligt.